ergernis. Tja, wat een ergernis. Al die rommel en kaart van weg. Lege blikjes, plastieken zakjes, oorkranten, karton, papier of bakjes waar allerhande eterijen in zitten het. Of soms nog zit. En wat al nooit voor troep. Het geeft toch een bult irritatie. Al die rutzo. Hou kriegen luid in kop om het zo voor te smieten. Het is toch geen muiten om het even met naar huis te nemen of het onderweg in een afvalbak te doen. Benoemd bij op- en afritten is het gewoon schandalig hoeveel of lu door zo'n autoroom moet smieten. Af en toe hangt er zo'n vangnet, maar dennoch ligt halfschijt de noost. En nog zulks wat. Een askenbak tegen autodrumpel leegkloppen. Ze moesten ze er een deuk met in de auto houden. Ja, dan was het misschien rap aflopen. Maar wat een zegenlu, dat er mensen zijn die ze dat ook zo aantrekken. En bulttijd hebben om wereld om ons touw een beetje op te schieten. Kijk, Kees Bultema bij ons op Hogebrug is midden zo'n kerel. Het handen nog staan en is al een jaar of wat sick om al door gaan lopen met zijn dadenhaat en of zijn prikstok, om zijn puten en kaar vol te krijgen met allerhande rutzo van jou. Nee, van al die aandelu, bedoel ik. Lu, dat je beroerd bent, haar eigen rommel op te bagen. Nee, van jou heb ik voor zo gaan klogen. Maar nog even weerom naar ons vrijgezel Kees. Waar er al naar tegen komt, hoe gut, je kent zo maar niet bedenken. Tot smerige luiers en soort putjes touw. Hij gaat zo wiet dat hij zelfs al rommel uitsloot vist. Tot al fietsen en roustige kruikoor aan touw. In onderwal van een bak open. Eén nee, zekering erin, kwastie verf erop en nou bakte ze een eigen stoetje. Al de deegst geld ligt bistrood. Tot zelfs een briefje van €50. Tja, van waar moest die nou wezen? Het is hem duch me eigenlijk wel gegund, niet? Van gemeente hebben onderhand een sleutel gekregen van al gemeentelijke afvalcontainers, worden onderwegens zien verzamelen in kwijt. Ja, Kees prikt heel wat rommel aan stok. Ben een ambtenaar slim wies met. Het zal eigenlijk wat wezen als ze zelf vrijstelling kreeg van afvalstofneffing. Maar ja, dat zal voortnight gebeuren. Zo steekt gemeente niet in kan. Een onderscheiden als beëdigd prikkelateur komt honduch mij ook wel zo. En het zal heel schier wezen als ze ook nog eens een vrouw aan stok prikt.